Nou, Harry, jongen, we hebben de koffie op. Ja. Daar zou ik wel haast, dus we hebben door met het ding. Ja, ja. Ik zou de deur weer niet. Zo. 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 Ja? Ja, ja. Hey, Johnny! Weg mee bezig? Ja, ja, ja. Prima. Ja. Nee, maar haai die is heel belangrijk voor bandigen. Ja. Voor het schermmaatje van de woorden en zo. Ja. En bladvaaien. En dat is prima. Ja. Nou, en dan jou met wat aanbiedingen en dan dat het weer. Ja. Hij is hier de plaatselijke man die hier de boel wat schijn houdt. Ja. En nu krijg ik hier de boel schijn maken en voor Sinterklaas. Ja. En het plein even met schijn maken. En verder dan, ja, dan doet er hier van alles. Ja. Die heeft bij bandigeer. Ja, bandigeer. Hij is bandigeer. Ja. Maar niet haaien. Ja. Dus hij is een beetje de man, een beetje de burgemeester van bandigeer. Maar net haaien. Ja. Zal ik het eerst maar veel brengen? Zo. Ho. Ho. Zo, de volgende rooien.